dat stoot dus als eerste eerst. Dat was de vierde. En wat voor functie hast u hierin? Ik ben wel heel benieuwd. Visstraat. De door hier van een techt. Ja, die is er nog niet. Heel belangrijk. Maar hij is er dan nog weer. Jurre zal even helpen. Die kant. Ja. En nu wil ik vloggie. Eén passen. Hier nog naast. Hier is nog een opstap. Even erop, even erop. Ja, is ook goed. Ja, dat past. Nee. Denk op een holle Jurre. Nee, past. Ja, Ja, ja. zo wel, zo wel. Als je zo wil, gaan we ook. Doe maar, even erop, even erop, even erop, even erop. Ja, Helemaal erin, helemaal erin. En gestopt. Kom er maar weer uit. Ja, we hadden een goede hulp aan Jurre. Nou, gaan we nog een keer. Kom maar, zet een beetje naar die kant. Oh, maar we doen precies hetzelfde nog een keer. Even een moment, even op actie alsjeblieft. Wacht, zie je?